we in het kader van Koningsdag dachten wij van, nou ja, wij zitten hier in Dokkum, de koning komt naar Dokkum, dus ja, dan kunnen wij net achterblijven, daar moeten wij wat mee. En dat had ons heel erg geïnspireerd om een nieuw schipje te ontwikkelen. Ja. En dat schipje, dat hebben we neemt oranje boppen. De oranje kleur is van annatto-poeder en dat is best wel heel ingewikkeld, want wij gebruiken alleen nog maar natuurlijke ingrediënten. En met synthetische kleurstoffen kiest best wel een oranje kleurmaatje, maar met natuurlijke ingrediënten weer het best nog wel even een zoektocht. Dus wij hadden dit met annatto-poeder dienen en wij vinden hem zelf wel heel geslaagd op die manier. En het blauwe onderin, dat is met indigo. Nou, ik ken deze meisje goed, want ik ben wel eens op werk bij Cite West. Doet ze nog maar de fabriek in Ije sierten. En ik vernam dat ze een nieuw initiatief hadden in het rand van Koningsdag. En dat ze nou verhuizen binnen naar de winkel hier in Dokkum. Dus toen dacht ik van nou, dan kom ik daar even del om op een night te zien hoe het worden is. Dus compliment hoor, heel mooi. En dit is echt een, ik denk dat... En is dat dan echt van haar? Of is dat al? Dat is een hoor, dat is dan. Ja, dat was heel bijzonder. Dat vonden we echt een hele eer dat hij hier bij ons komen we in de winkel bij de zeepfabriek. Hij had een keer eerder bij ons geweest, dus hij joeg ik aan dat hij dat echt heel bijzonder vond. Maar dat wie voor u is echt een kers op de taart, zeiden ze dan, toch? Ja. Er is nog meer. Nou, tjoch. Ja, oranje boppen inderdaad. Op de koninklijke bubbels. Ja.